Lekker koude handen. Heerlijk, hè? Ja. Nou, het is nog net niet een belang. Net niet, maar we gaan dat wel even preventief Ja, heel graag. afvlakken. Lijkt me een goed idee. Nou, succes. Wij binnen hier voor de Elversteden wandeltocht. En wij binnen hier in een behandelcentrum waarbij dus de beren van de mensen en de forten verzwaren en andere dingen. Ik heb 12 leren. Hey! Yes! Ik heb van het wereldrecord. Hoe ben je bij het Rode Kruis gekomen? Toch mijn heid. Ik ging vroeger al mee als hij een evenement hier. En dat was vroeger net zo vol als dat er nou is. Maar dan zit ik achter bij hem op Brommeke en dan mocht ik mee. Omdat mijn man die was zwaar astmatisch en die kon wel eens even een jonkje missen. Ik ging dan net eens een EHBO-diploma. Toen zei hij, nou, binnen een maand te kwart bij de Elfstedentocht. Doe maar eens mee. Ik zei, nou, dan zeg je dat ik vrij krijg. En van al die tijd is het gewoon eigenlijk een ziekte worden. En hing je er nog altijd bij. Met volle plezier. Bijzonder dat je mooi hardwerk hebt op dit moment. Ja, daar ben ik heel wies mee. Dat jou een hele goede herinnering. Ja. Een rustige man. Je kent van hem, je kent hem op on. Ja, het is een man die zich zo lekker en rustig in een hoekje waarom loopt en alles rustig hoe shut. Een man met een grut had, alleen het komt er net altijd uit. Je verneemt het wel, maar hij zei het net altijd. Maar wij kunnen het wel vernemen. Heel erg bedankt. Ja, succes hè. Top, dank u. Win je met beide renners? Jo en je hart? Mijn heid had wel gewoon, ja. Hij had ik altijd willen zijn van ik wil de Elfstedentocht nog een keer rennen, maar de man had het net van de krijgen. Omdat hij dus letterlijk prostaatkanker kreeg en trombose, voet en dergelijke, dus het er nooit van kon. En vandaar dat ik voor 3 jaar links zijn had, nou eigenlijk wil ik het ook wel eens een keer proberen te rennen. En dat zit nog wel in de achterholen. Maar had je het net krijgt door zon van? Eerst alvast een keer in en dan kun je dan nog wel een paar jaar Rode Kruis van. Dan moet ik dit missen. Wij hebben een vaste staf en die gaan dus al zoveel jaren met elkaar om. En als je er één keer uit binnen, ik denk, nee, dat is ook gewoon geen aan. Dat mag nog maar net. Het ben haast meer als vrienden. Het ben meer als vrienden. Het is een hechte groep. Het is een gezellige groep en je kan er zonder meer op elkaar hangen. En dat vind ik heel belangrijk. Ze laten je ook net vallen. Ik net als jouw privé wat moeilijk gaat. Ze binnen er altijd voor jou. En dat is mooi. Dat is fijn in alles. Ik alle dingen die je van het Rode Kruis door die verste oude groep is hecht.